Oh, there we go. Beetje server lag. Maakt niet uit. Oh, daar is er wel één. Dit is wel echt een Urukai. Jongen. Oh, dude. Oh, holy shit. Yo mensen, welkom bij weer een nieuwe Pokémon The Earth episode van Oxenel. Jongens, in de vorige episode heb ik een server tour gedaan. In deze episode gaan we weer verder met de quest. Dus met de soort storyline die Leon voor mij heeft gemaakt. En jongens, hier staat achter mij staat weer een leegtje. Want twee episodes geleden was dus, toen ik hier nog mee bezig was, waren de White Wings, oftewel al mijn paardenmensjes, waren helemaal uitgemoord. Serieus, ik had geen leegtje meer, niemand. En nu heb ik even wat mensjes gehaald. En iemand in de reacties zei dat ik ook zo'n dude moest halen. Dus dat is deze man met die banner. Banner Bearer heet hij. Die was iets van, wat was hij? 30 coins of zo, echt super duur. Dus ik heb er eentje van gehaald, want blijkbaar geeft zo iemand een boost aan je legertje. Ik weet niet of ze er sterker of meer armor of zo van krijgen. Maar ja, een soort boost, zei iemand dus. Als iemand weet wat het echt is, laat even weten in de reacties. Ik ben wel benieuwd. Maar dat heb ik dus. Ik heb ook iets van 10 Tower Guards. Dat zijn dus deze mannen. Echt wings hebben die, hè. Dat is echt de White Wings. Dat is wel cool. En ik heb nog één normale soldier. Want die kon ik nog kopen met wat ik nog over had. Gewoon één normale Gondor soldier. Die staat waarschijnlijk ergens in het midden. En ik heb iets van 5 of zo. 5 archers erbij zitten. Dus een beetje van alles. Alleen nog geen paarden erin. Dus weet je, de White Wings, ze zijn er weer. Ik ben benieuwd hoe dit legertje het gaat doen. Ik ben nu een stukje boven Wold. Als je hier even terugloopt, zal het even laten zien. Hier een stukje terug is die tunnel. Even kijken, daar. Daar gaan we dus niet nog een keer in. Ook al was ik daar dood gegaan. Volgens mij was dat de vorige keer. Maar ik dacht, want ik moest weer terug fast travelen naar Gondor en weer naar Wold. En als je hierheen fast travelt, dan kom je natuurlijk voor de tunnel uit. En ik dacht van nee, ik ga die tunnel niet nog een keer doen. Ga ik weer super vaak dood. En dus dat ging ik sowieso niet doen. Dus ik ben even hier naar het uiteinde gevlogen. En hier heb ik mijn legertje verzameld. En vanaf hier, jongens, gaan we gewoon weer door. Ik weet niet waarom, maar het regent altijd als ik wil opnemen. Echt serieus, als ik gewoon op de server zit en ik neem niet op, is het gewoon altijd, weet je wel, zonder geen regen, gewoon niks irritants. En als ik echt mijn opnameprogrammaatjes allemaal opstart, hoor ik het al in mijn oor en hoor ik weer dat het fucking gaat regenen. Dus ik weet niet waarom, maar het is nou eenmaal zo. Maar jongens, laat ik ze allemaal gaan readyen. Dan komen ze allemaal achter me aan. Whoop. There we go, jongens. Come on, let's go. De White Wings of Gondor. Het zijn in totaal iets van 20 nu, dit legertje. Ongeveer. Nee, niet in het vuur lopen, jongens. Oh my god. Ik weet sowieso al dat ze het nu allemaal gaan doen. Maar jongens, ik ben benieuwd. Leon heeft dus weer verder aan de quests gewerkt. Ik ben benieuwd wat hij allemaal voor ons heeft gemaakt en verzonnen. Even kijken, mijn legertje. Ik weet niet, jongens, hoe dit legertje het gaat doen. De Tower Guards zijn wel heel goed. Tenminste, die gooien heel veel speren en die zijn best wel sterk. En ik ben echt heel benieuwd wat voor werk die Banner Bearer gaat doen. Of ze echt een dikke boost krijgen of niet. De wereld moet even laden hier. Hallo? Wereld, laat, please. Nice, oké. Met een grote boog om het vuur heen. Anders dan lopen mijn mannetjes er allemaal in. Wacht, ik doe even dit, jongens. There we go. Ging die even goed laden. Dus F3 en A voor de mensen die zich afvragen hoe ik dat doe als je de wereld wil herladen. Zeg maar, als je in je eigen Minecraft wereld zit en hij doet raar, doe je gewoon F3 en A. En dan herlaat hij alles weer. There we go. Ik zag mensen dat vragen in de reacties. Dus ik denk, weet je, ik laat het even zien. Hier zijn we de vorige keer inderdaad ook al langs gelopen. Toen stonden we volgens mij voor een soort brug slash kamp of zo. Tenminste, dat is wat ik me kan herinneren. Heb ik nog... Oh, damn. Ik zit even te kijken, hè. Mijn Warhammer nu, die heeft nog... Die zit bijna op de helft van zijn durability. Dus die is... Nou, hij is nog niet bijna kapot, maar... Gaat richting kapot, dus dat is een beetje irritant. En dan heb ik nog een zwaard die ook bijna kapot is. En dan heb ik niks. Ik heb ook geen armor meegenomen. Sorry, oh, ik heb nog een Uruk Battle Axe. Die heeft 7? Oh my god, deze heeft 6,5. No, maar ik wil geen Uruk Battle Axe gaan dragen. Nee, dat kan ik niet maken, jongens. Shit, maar hij is wel beter. Nou ja, weet je, dat bewaren we dan. Dammit, waarom zijn Uruks dingen allemaal beter dan Gondor? Man, dat vind ik niet chill. Jongens, Gondor moet toch sterkste hebben, vind ik. Eigenlijk wel, hè? Een beetje, soort van. Maar eigenlijk moet je gewoon Mithril wapens hebben en items, want die zijn het sterkst. Maar die heeft nog niemand op deze server, want die zijn verboden nu nog. Want als iedereen Mithril armor heeft, dan is het hartstikke OP. En dan, weet je, dan... Die castle sieges die gaan dan echt 10 uur duren en daar hebben we natuurlijk geen zin in. Oh ja, hier waren we de vorige keer. Alright, even kijken, jongens. Ik denk dat ik eerst even die vuurtjes ga doven, zodat er niks raars kan gebeuren. Dus nope, en nope, nope. Oh, en deze nog even. There we go. Kunnen we rustig de brug oversteken. Volgens mij zitten... Ik hoorde een ork. Oké, prima. Of een Urukai waarschijnlijk. Volgens mij zitten hier spawners. Alleen die werkte de vorige keer ook niet helemaal. Kijk, hier zit er eentje. Kunnen we die even snel kapot maken? Krijg ik XP van. Yes. Oh, there we go. Beetje server lag. Maakt niet uit. Oh, daar is er wel één. Dit is wel echt een Urukai. Jongen. Oh, dude. Oh, holy shit. Dat was onverwacht. Waarom heeft hij zo'n dikke knockback dan? God, Urukai zijn zo OP. Oh my god, de Wark. Wark is mine. En ze zitten allemaal onder de brug.
Volgens mij spawnen ze ook allemaal gewoon onder de brug. Daarom zitten ze ook allemaal hier. Oké, er is één ding dat ik niet wil zien in deze episode. En dat is dat er in mijn chat komt te staan van... Your unit died, bla bla. Was slain by. Want dan gaat mijn legertje dood. En dat mag niet gebeuren. Oké, dat dus. Wat er nu in beeld komt staan. God dang it. Waarom gaat er nou weer iemand dood? Hoe kan dat nou? Het zijn tower guards, man. Ze zijn vet sterk. Ah. Nou, jongens, kom. Snel eroverheen. Ik bedoel, we gaan hier weer naar boven. Kan dat? Yo, yo, yo. Doe even rustig, man. Wat de hel was dat? Waarom hebben ze die fucking Uruk-hai zo'n knockback op mij? Het is echt niet normaal. Au. Dude. Uruk-hai zijn zo sterk. Nee. Ik ga nog dood ook. Dit ga je niet menen. Nee. Ik dacht het niet. Ik moet er zelfs van niezen, jongens. Oh, ik moet echt niezen. Zo. 3 keer, jongens. Morgen wordt het mooi weer. Of was dat 4 keer? Ik weet niet. Dit is zo'n uitdrukking of zo. In ieder geval. Nou, oké, genoeg geniest. Laten we hier naar boven gaan, want hier moeten we naar boven. Tenminste, volgens mij moeten we hier naar boven. Kijk, dan zijn we over de brug, toch? Ja, we zijn over de brug. Oké. Leon zei ook dat ik een beetje in de gebouwtjes moest kijken die langs de weg stonden. Dus ik weet niet of hij daar deze dingen mee bedoelt. Volgens mij niet. Want die zit volgens mij helemaal geen... Oh, hier staat een chest. Alright. Wat zit hierin? Mackery Brad. Wauw, Leon, thanks. Ik weet niet of hij dat... Oh! Ik weet niet of hij dat zelf in heeft gezet, maar... Oh, jongens, ik moet even focussen. Even focussen op deze man. Warkslayer, achievement, hoppakee. Oh my god, zagen jullie dat? Hij schoot net serieus iemand gewoon in zijn hoofd en hij was dood. Oh my god. No. Ik ga ze nou eten, jongens. There we go. Oké, kan iedereen even... Is dit mijn hele leegtje nog? Oh, ik kan al zien dat ze kleiner zijn geworden. Of dat het kleiner is geworden. Oké, laten we snel doorlopen, jongens. Kijk, al die speren. Dit krijg je dus als je tower guards hebt, jongens. Al die speren. Maar ja, weet je. Ze zijn op zich wel sterk. Hoeveel zijn er al dood? 1, 2... 3 of zo. Nu al 3. Oh man. Dat gaat niet goed. Het gaat niet zo goed, jongens. Oké, leegtje. Iedereen volgt mij nog. Nice. Dan gaan we verder lopen hier. Hier is nog een Uruk-hai. Zal ik die ook even killen. Here we go. Krijg ik lekker veel alignment van. Oh ja, ik zal mijn alignment balkje trouwens even op Rohan zetten. Kijk hoor. Rohan, deze. 119 heb ik nu. Dat is netjes. En dan kunnen wij volgens mij... Nee, dan kunnen we nog geen units huren van Rohan. Want dat kan ik ook doen, hè. Maar ik bedoel, ik heb geen coins meer. Jongens, trouwens, het geldzakje is leeg. Zal ik even laten zien. 0 of 9 slots in use. Dus het geldzakje is leeg. Ons geld is op. Mijn coins. Dus ja, als mijn legertje nu doodgaat. Dan wil ik ook niet dat ze doodgaan. Want ja, ik heb niet echt geld meer hierna. Tenzij Delano nog wat voor mij had. Maar dat weet ik nu dus niet zeker. Nee. Oh my god. Waarom gaan mijn tower guards zo snel dood? Oh, dat was een archer. Oké, dat is wat minder erg. Maar alsnog. Het is wel irritant. Man. En wat doet die banner bearer dan? Die leeft nog, hè? Ja, die leeft nog. Ik heb geen idee. Oh man, we worden steeds kleiner. De aantallen worden steeds kleiner, jongens. Ik vind het niet chill. I don't like it. Oh my god, er staat er nog één. Jongens, ga niet in me lopen, ja. Anders schiet ik jullie nog. Oh my god, ik weet dat er nu gewoon weer iemand doodgaat. Ik bedoel... Oké, misschien niet. Misschien wordt deze wel helemaal geraped. Kom maar, pak hem. Jongens, please. Nice. Oké, jongens, dat ging goed. Maar dat was er eentje. Dus misschien als er iets van 10 Uruk-hais tegen dit legertje gaan... Dan verlies mijn legertje. Ik weet het nu al. Dat gaat gewoon gebeuren. Want op de een of andere manier zijn mijn legertjes altijd slecht. Misschien moet ik echt wel 10 banner bearers erbij halen of zo. Ik heb geen idee. Wat is hierboven? Waarom staan hier vlaggen? Oh, is dit een fort? Oh, er zit wel een heel laag fort. Oh, kijk. Ja. Oh, wauw. We kunnen er gewoon in kijken nu. Jongens, als jullie... dat doet me denken aan Lord of the Rings mod seizoen 5 of 6. In ieder geval, toen had ik daar mijn, zeg maar, mijn basis in. Wauw, ik kreeg even een flashback. Was wel leuk. Leuke seizoen, jongens. Maar nu, seizoen 7, Lord of the Rings. Of Poison of the Earth, natuurlijk. Even deze Uruk-hai snipen. Wow. Oei, joh. Zagen jullie dat? Voordat ik kon schieten al. Of voordat mijn arrow er was. kwamen er allemaal speren aan. Oh, oké. Kijk, dat is dus wel echt heel chill aan Tower Guard. Die spammen gewoon al die speren. Hij ging er niet dood aan, helaas. Maar het zag wel epic uit. Dat zag... Oh man, dat was cool. Oké, ik vind het wel mooi. Even kijken, jongens, we moeten nog steeds de weg volgen naar de Fields of Anduin. We zijn er bijna. Nou ja, bijna. Nog best wel een stukje lopen. We moeten ook nog een rivier over. Ik gok dat daar weer een soort bruggetje is gemaakt door Leon, denk ik. Ik hoop het, anders moet ik met deze mensen allemaal door het water. En dat wil ik niet. Oké, jongens, gooi. Come on. There we go. Oh ja, ik heb goede hits. Oh, ik heb goede hits, jongens. Gaan we hem killen zo? Woep. Nog eentje. Oh, nog eentje. Ah, jammer. Jezus, kijk. Uruk-hai zijn zo... Oké, hij is nu pas dood. Heb ik geen arrows meer? Oh my god, ik heb hier dus al mijn arrows opgemaakt aan één Uruk-hai en hij was nog niet dood. Het is niet normaal. Deze man even... Oké, mijn legertje pakt hem al. Laat ik gewoon doorlopen, want al die Uruk-hais killen, als er eentje staat, heeft ook niet echt veel zin. Kijk, deze wordt ook wel gekleerd door de Rohan mensjes.
Dus laten we gewoon doorlopen, jongens. We moeten in de Fields of Anduin komen. Want vanaf daar moeten we dan... Even kijken, moeten we dan Mirkwood in, toch? Even kijken. Ja, bijna. We moeten nog in de Anduin Hills. En dan komen we in Mirkwood, jongens. En dan... Het is niet het goede Mirkwood stukje, hè. Het is Mirkwood Corrupted. En daar zitten van die grote spinnen en zo. En cobwebs. En mijn legertje in cobwebs. Dat gaat waarschijnlijk echt niet goed. En waarschijnlijk kom ik dan ook vast te zitten in allemaal cobwebs. En jongens, I don't know. Ik heb het gevoel dat dat echt dramatisch gaat worden. Maar weet je, we zien wel. We zien wel hoe het gaat. Ik ga in ieder geval nog gewoon doorlopen hier. Mijn legertje volgt mij nog. Ik weet niet, ik heb... Eigenlijk wil ik ze wel tellen. Kijken hoeveel we er nog hebben. Maar dan ga ik ook steeds tellen als er iemand doodgaat. En dan denk ik van shit, ik heb er nog maar 5 of 4. Want dan lijkt het steeds kleiner worden. Dat wordt het ook, maar nu... Oké, laten we gewoon even tellen. Jongens, kom even hier. Kom. Oké, 1, 2, 3. Oké, de rest. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oké, volgens mij heb ik er nog precies 10. Laten we het daarop houden, 10. Oh, dat is echt weinig. Er zijn echt al veel mensen dood gegaan. Want ik had 10 Tower Guards, iets van 5 of 6 Archers. En dan nog Banner Bearer en normale Soldier. Wauw. Oh my god, mijn lichtje gaat zo snel dood. Damn it, Uruk-hai zijn sterkste jongens, echt serieus. Je hebt natuurlijk gewoon orks, dat is gewoon geen probleem. Die zijn echt zo te killen. Maar Uruk-hai's, damn. Maar dat hebben jullie onderhand al vaak genoeg gehoord. Trouwens jongens, over de invites. Ik had een paar episodes geleden gezegd dat die eruit gingen. Gaat ook zeker gebeuren. Ik lees alle reacties door jongens. Dus ik lees alles van jullie. Ook op Twitter. Mensen spammen mij onder. Jongens, het is echt sowieso een tip. Spam niet. Ook niet in de reacties. Ook niet op Twitter. Nergens. Ook niet gaan mij niet op het forum allemaal berichten sturen ofzo. Want het gebeurt ook. Heeft geen zin. Als ik zie dat ik meer dan 4 berichten van jou heb. En dat het hetzelfde bericht is. Dan denk ik van ja, weet je. Die lees ik dan niet eens niet meer. Daar. Oh my god. Daar lees ik dan gewoon overheen. Weet je. Dat is even gewoon een tip. Jongens, nu moeten we weer even focussen. Want hier staan weer vet voor Uruk-hai's. En eerst moeten we dus even snel clearen. There we go. Get out of here. Oh, nice. Dat was wel nice. Waarom? Oh, shit. Oh my god, waarom komt er stoom van deze man? Een berserker? Yo, dit zijn berserkers. Oh my god, dat zijn er veel. Ja, rip mijn leegtje. Jongens, hier gaat het gebeuren. De White Wings gaan hier sowieso sterven. Oh my god. Het zijn berserkers, jongens. Volgens mij zijn die echt super sterk. Tenminste, zo klinken ze. Ik ga dood. Ik moet even oppassen hier. Oh my god. Nee, dat gaat niet goed. Jongens, vlie. Vlucht. Nee. En Wark. Oh shit, ik moet vluchten. Ik moet Sidious vluchten. Jongens, vlucht. En ik moet niezen. Nuchten. Wauw. Vluchten en niezen. Go. Vluchten en niezen. Ren. Man, ze staan hier allemaal langs de weg. Oh my god. Nee, iedereen gaat dood. Kan ik ze summonen, please? Oh. 4. Oh nee, daar staat er nog. Nee. Please, laat me ze summonen, please. Oh wacht, dat zijn Gon, of dat zijn Rohan mensen, hè. Ik heb er nog 4. En die Bannerbearer die overleeft het ook gewoon. Oh man. Jongens, het gaat niet goed. No. Oh my god, wat zie ik daar nou weer in de verte? Wow, yo, wat is dat? Oh nee. En met dit? Dit? Het is niet te doen. Oh, oké. Alright, nou, kom maar op. Wat hebben jullie hier? Wat is hier? Een kamp? Oh, dit is volgens mij een kampje met 2 dikke torens. Ziet er cool uit. Oh my god, er komt meteen een wark om af. Jongens, blijf bij elkaar, please. Blijf bij elkaar en pak die fucking wards. Oh my god, in mijn rug? Really? Really? Oh my god. Oh shit, hij gaat me nog killen ook. Waarom gaat mijn eten zo snel naar beneden? Dat is niet... Oeh, hij komt heel dichtbij. Fucking berserkers zijn zo sterk. Pas op. Kijk dan, ik krijg hem gewoon niet dood. Ik krijg hem gewoon niet dood. Nee, mijn mensen gaan dood. Oh, ik heb nog... Ik heb nog maar 1 hartje. Anderhalf hartje. Oh, dat waren 2 kruisbogen dudes. Oh my god, beschermen. Rohan. Dude, dat was intens. Oh my god, nee. Ik moet mijn laatste mannetjes beschermen. Nee. Jongens, kom terug. Nee. Hij gaat sowieso dood. Deze gaat sowieso. Come on. Jongens, nee. Oh, dat is er eentje. Ja. Gaat goed. Ik zie nog geen bericht in mijn ding dat iemand doodgaat. Gaat goed. En wie gaat er dood? Fuck. Oh jongens. Oh man. Mijn geld is op. Mijn leegtje is weg. Ik moet dit sowieso met iemand anders gaan doen. Ik kan het niet in mijn eentje. Ik moet sowieso iemand van Gondor meenemen. Of 2 mensen of zo. I don't know. Met een leegtje. Gewoon Aaron. Aaron met zijn 200 mensen. Waarom doe ik dat niet gewoon? Dus jongens. Man. Waarom? Oh. En ook echt Uruk-hai's, hè. Kijk, als het orks waren. Ik heb het wel gezegd. Orks zijn niet zo moeilijk. Maar Uruk-hai's en dan berserkers. Uruk-hai berserkers. Die zijn echt super sterk. Dat is niet te doen. Ah, ik ga weer gewoon vast even naar hier.
naar Tarnost. Ik ga even in mijn huis kijken, want Delano zei... Oh my god, ik beweeg toch helemaal niet? Please, laat me vastwevelen. Want Delano zei dat hij iets in mijn huis had gelegd, want dat was er dan wel of was er niet. Oh, ik bewoog niet eens. Sorry, las het verkeerd. Maar Delano had coins voor mij. Ik weet niet of hij dat in mijn huis heeft neergelegd of niet. Ik ben benieuwd. Hij had er echt iets van 300 of zo. Dus daar kunnen we nog best wel veel een legertje van maken. Dus we gaan even kijken, jongens. Open de gates. Doe ze weer dicht, hallo. Dicht, please. Ja, nee, dicht. There we go. Nooit. Ik zag hier iemand lopen trouwens. Volgens mij is dat Tristan dan. Tristan dan, wauw. Wie loopt hier? Of is dat Glenno's? Ik heb geen idee. Nee, Glenno zit niet eens in... Wauw, Glenno zit niet eens in Gondor. Oeps. Jongens, never mind. Oké, ik ga snel naar mijn huisje toe. En hopen dat daar iets ligt voor mij. I don't know. Misschien heeft iemand nog iets voor mij achtergelaten. Geen idee. Moet wel iets zijn waar ik iets aan heb natuurlijk. Oké, Lord Damien's hut. There we go. Wat zit hierin? Niks. Shit. Hierin. Nope. Nope. Oh, dat was een crafting table waar ik net op klikte. Natuurlijk zit daar niks in. En hier. Hier Damien. Oh, dat heb ik er zelf in gestopt inderdaad. En hier. Oh, dat is wel veel eten. Oké, dat is op zich wel chill. Maar ik moet coins... Ik ben skeer, ik heb geen geld. Oh joh, wat is dit? Een telescoop. Oké, ik kan naar buiten kijken. Cool. Ik kan hem helaas niet gebruiken. Maar ja, jongens, in de volgende episode ga ik sowieso mensen van Gondor meenemen. Of ik ga geld fixen. Dus dan moet het wel echt lukken, jongens. We zagen dus een soort Uruk-hai kamp. Ik weet niet of daar nog wat te looten is. Ik denk het wel. Dus jongens, dat gaan we in de volgende episode doen. En jongens, die invites komen dus ook dichtbij. Ik zou zeggen, doe nog even je best om die invite te winnen. Maar jongens, ga niet spammen. Dat is mijn tip. In ieder geval, jongens, bedankt voor het kijken van deze episode. Als je het leuk vond, druk op dat blauw duimpje omhoog. Heb jij je t-shirt gespot in deze episode? Laat het even weten in de reacties wat je ervan vond. Dus jongens, en nogmaals, bedankt voor het kijken. En het enige wat ik nog ga zeggen is, jongens, later.